In april 2012 gier de windlust in vlammen op. Intussen wordt de moeder weer opbouwd, op hetzelfde plak. De werken komen er heel juni op en dan moet er van het simmer weer draaien. De stichting Erfgoed Kolmelaan en Nieuw-Kruisland is opdrachtjouwer voor de bouw. Voor haar is het hier belangrijk dat de moeder de monumentale status houdt. Wij vinden ook dat deze moeder dat verdient. En niet alleen nog het ambacht, maar ook de stiepen vanuit het dorp, het landschapelijk belang. Alle boermers die dit zo'n belangrijke moeder vinden. En als ze aankomen van Greens of Ljouwert en de zochtste moeder, dan binnen ze thuis. En dat gevoel, dat verdient die erkenning. Het besluit is om minister Bussemaker van Cultuur. De Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed adviseerde jeder dat de moeder wel van de monumentenlijst oud ken. Maar de Raad voor Cultuur zei het nou dus het snoergestelde. Ja, kijk, de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed kijkt naar, is die molen opgebouwd met spullen van toen? En wij kijken naar de molen in het stadsbeeld, in het beeld van Burum. Past het erin? En dan zeggen wij, het is prachtig gerestaureerd. En als je dan kijkt naar dat plaatje daar in Burum, dan is het eigenlijk veel mooier dan die grote oren die er staan. En dan zeggen wij, dit is een monument dat je dient te bewaren op de lijst van Rijksmonumenten. Ja, dit is echt weer een hele grote opstek. We zijn er heel erg wies mooi. Maar ja, vanzelfs moeten we wel nog wachten op het besluit van de minister. De stichting Erfgoed Kolmelaan en Nieuw-Kruisland heeft een soort actie viert om de monumentale status voor de moeder te behouden. Als er wat wezen moet, dan komt het hele dorp in opspraak en dat zetten de rug erachter en we gaan ervoor. De moeders zullen hier hoe dan ik van het simmer weer mjellen. Maar hoop je vol dat de windlust Rijksmonument bloot. Het is haastklaar, we kunnen net wachten. Ik bedoel, het begint nou echt, het bloed begint nou zo echt te kriebelen en dat we aan de recht zijn aan. De stichting verwachtte dat de minister eind deze maand een besluit neemt over de status van de moeder.